De in Ljouwert weenende dichter Arjen Hut had okkerdaags bij de AVOEK zijn 5e dichtbundel publiceerde, Fjoertoer in het Woord. Hij had stadsdichter van Ljouwert West, maar is opgegroeid in Serhuisterveen. Dat vanwege die wortels is er op het stuit woorddichter, oftewel gemeentedichter van Achtkarspelen. Ik geloof dat wel zijn we in dat Hut een van de meest optredende Frieske dichters is. Dus mijn oren worden, waar ken hem net? Let dus het eerste eens over het omkaft hebben. Het profiel van de kop op een vakkant die me denken aan Johnny Cash. Dat komt denk ik mij van het zwart. Maar dus hij zei, nee jong, dat is Elvis, sjoch maar, dat bekje. Maar, nu ik de bondel lezen had, denk ik dat het maar Kozelek wezen moet. Toen ik de bondel voor het eerst in hand kreeg, kwam het me ook al wat muziekalbum-eftig oer. En dat klopt ik wel, omdat maar Kozelek dus muzikant is. Likwijls moet ik er eerlijk bij zeggen dat ik het eens wat te volle ere vind, omdat ik het vers, de laatste in de bondel, dat maar Kozelek figureert, net het beste vers vind. Maar, er mag je geen misverstand nu bestaan dat ik het omkaft net mooi vind, krijgt wel. Stielvol is denkt me hier het goede woord. Maar, nu ga ik direct al wat zijn over de poëzie en ga ik direct al een kritiekpuntje. Maar, ik kan direct bij zeggen dat het eens mijn enigste kritiekpunt is. Kwartkniemd is Fjoertoer in het Woord een sterke bondel. Laat me dat sterke uitlezen en laat me daarmee beginnen, zodat ik dat oorzaak wil door met het eerste vers. Vind ik die. Aan de achterkant van dit gedicht is een vensterbank dat ik graag zit. Tenminste, als de tijd voor is. Altijd haast ook daar een plakje van mij vrij. O poëzie, het wit tussen die riegels, vol geheim als romte op een tropisch stroom. Tussen klanken kroepen de oeren en verwaaien. Mijn pupillen liets, dan wied. Nee, soms begreep ik niet van die. Maar in de nieuwerste verschijningen vind ik die. Of finstomie. Na het lezen van de bondel kwam het op mij oren als is Hut volwoeksener worden in zijn dichterskip. Nou is dat vanzelfs een onnozel woord, want volwoeksen had er altijd al west. Dat ken ik net oors maar zijn baasdebuut als nachtzwimmers. Ik had daarbij wel het idee dat er justjes tjuster worden is. Dat wie vanzelfs ekkel zijn in zijn jederwerk, maar in Fjoertoer in het Woord kreeg het meer de oerhaan. Dat komt vaak mij terug het feit dat in Aurora Bossa Nova, zijn vorige bondel, meer humor zit als in Fjoertoer in het Woord. Hoe dan ook, terug dat de nieuwe bondel naar mijn idee tjusterder worden is het een aardige tjinstelling dat licht zo'n wichtig element in de bondel is. Zo'nzelfde tjinstelling sjoggen wij ook waarom in de titel. Maar het is een gouden nacht in de bondel, maar daarin het licht terug de sterrenhemel. Licht bestiert vanzelfs ook bij de gratie van tjusterens. Pieters kan ik wel zeggen dat Fjoertoer in het Woord minder licht is en minder springt als zijn jederwerk. Ik zeg daarbij net dat er een kausaal verbond bestiert, maar wel dat zijn werk aan diepte en sissenschrijf boen had. Maar horen worden een sterke bondel. Wat te zeggen van het gedicht Opgaan, dat er in 2017 met recht en reden de Rele Jortsma-prijs verwoen had. Opgaan. De doorijpen van mijn schimmerkamer, een houten hoes aan het tegelpaad, achter de kwelderdiek marineblauw, was ik me met het koele wetter dat uit de wolken pompt. In de vette, als ik heel scherp sjoch, simmer stiert het mais ervoor, roes het verkeer de takkomst in. Heeg in de lucht, op de thermiek van dromen, zwemt het leven van een stad dat ik de kaaien van verleer. De vogelschrikman spat op en roept, mij komen do. Je had de erms al wied, ik vlok, en mijn schouders van papier binnen grutter als de loft. Azen als ik droeg ben, kleur ik er fjaren op. Het zal ik wel eens aanleggen wijzen om te zeggen dat er geen lichtvoetige gedichten in de nieuwe bondel staan. Dat binnen takkelijk de wat langere gedichten en vaak wat meer beschreeuwend. Liek als het, ik bracht dus oude dvd's naar de omrin. Het badje met klank en neologismen is ek net verminderen in Fjoertoer in het Woord. Wat zeg ik? Ik heb zelfs het idee dat het tannommen is. In het besprek ook zijn vorige bondel Aurora Bossa Nova beschreeuw ik dat Hut een echte observeerder is. Maar nu kan het ook te observeerderig en te beschreeuwend wezen. Liek als in het vers dat erin beschreeuwt dat er naar een concert in de Westerkerke van dus diezelfde maar Kozelek giet.
Maar goed, nou eerst het vers. Ik bracht dus oude dvd's naar de omrin. Ik bracht dus oude dvd's naar de omrin. Ljouwert december 2018. Fietsen tjen de wien in, op een fietske van de winter liend. De lucht scherp als een mes snijdt door mijn vingers, al wijs, alweer een december. Ik breng dus dvd's naar de omrin, 2 tassen vol plastic en skiefkes, achter helle cinematische herinnerings, fietsen over de Willemskade, kruislings over de Tesselschade, de skonken vol leed, een Frieske strieder over de Haze trekveert. Wist nog die keer in de bioscoop van Greens, 1990, wie wienen maar juist twaan, Do en ik in een haast lege zeel. Er ziet nog 1 oren meneer, maar dat wie is wel oké. VHS passé iedereen onder DVD, maar we reizigen met de trein naar Greens, te jaren naar Lost Highway. Ik fiets de hele rood door, blauw het tussen de wolken, draag een jas oer een jas oer een jas, psychologische thrillers, Disney-klassiekers, filmhoes, cultfilms, biografieën en melodrama in een fietstas. In mijn holle draaien films oer die en mij, en een voice-over die hem met een tel de bek houdt. Het valt wel ta met de temperatuur, de wien maakt het koud. Wist hoe het geheime reisje, wist hoe het kind dat ik thuis ben, en boeten op de fiets sta gelijk. Liet ze visken in een wonderlijke fever binnen wie. Een man in een oranje jachtjas komt op mij ta. Hij zei, Azen hast o spiet. In zijn grieze but hier klip je stedske accenten. Onderwijs zie ik al wat schieven verlen. In de bocht bij de toskedokter dat ik wel omzeeg, maar net stoppen. Ik sis, wie haast volk wordt. Nou heb je romte in een kast en een hoes dat een libben inpast. Nou kan een orde van geniertje. Al soestozen van die zelfs inpikken. Al soestozen van grauwhield verkeerpje. Al soestozen in de container nukken, dan is het mij ook wel best. Op de waaromreis bij het station Del, sneeuw valt als in een stomme film, maar stiller. Fietstas zonder psychologische thrillers, zonder tekenfilms en documentaires, zonder biografieën en melodrama, filmhoes, cultfilms, propaganda. In café Wouters zit ik in een hoekje mijn dakkemer koffie op te warmen. Groepen dames lunchen aan lange tafels. Een meneer in pak prottelt tjen een mevrouw. Hey, hoe gaat het? Hoe is het nu met jou? Nou, het gaat goed. En met u? Ja, met mij ook. En hoe gaat het met de kinderen en met je man en iedereen daaromheen? Kleurde lichtjes onder de morgen. En om een spiegel achter de bar kleurde lichtjes in de bjem. Ik drink koffie met Berenburg en slagremmen. Alleen nog aan een tafel. 5 stoelen van mezelf, maar do wennis die mijn holle. Do wennis die mijn tjen. En ik mis die. Ik bracht dus oude dvd's naar de omrin. 2 tassen vol plastic en skiefkes, achter helle cinematische herinnerings. Onder jaren van YouTube en Facebook. Wat hierne wie het smoek in ons eigen holle bioscoop. Wie skreunde films in een lieds notitieboekje, in een groene kaft met borduurde blom. Het leidt nou in een hoekje te verkommerien, onder stof, giel van het licht, alles frettende zinnen, alleenig voor de eeuwigheid alleen bewaar je wie soks. Ik moet daarbij eerlijk zeggen, en dat is mijn tweede kritiekpuntje op een bondel, maar dan wel heel subjectief, maar ja, is dat net mijn alle kritiek zo, is dat het riem me hier en daar wat kunstmatig aandocht. Dat is eigenlijk wat ik wat minder onder het Mark Koselleck vers vind, het riem. Maar goed, ik zal nog ophouden over die Mark Koselleck. Ik hier het al over de lengte van de gedichten. De meeste gedichten in Vuurtoer in het woord binnen sowieso relatief lang. De stenen zadwaande maar 19 versen in. Likwijls het ene laatste vers onderstaat bestiert dan weer uit 6 patten. Laat u zeggen dat het een riege van 6 gedichten is. Een gevaar bij langere versen is altijd zo dat het net tafvalt om de spanning vast te houden. Een langer gedicht maakt van mij namelijk net in zakje, want dan is de lezer kwijt. Maar het houdt jou als lezer vast. Wat zie ik? Hij houdt die spanning de hele bondel vast. Boven dat houdt u als lezer in spanning naar je nieuwe bondel. Maar met Vuurtoer in het woord is dat wachtje per vast geen straf.